Hij is de volgende. En dan hebben jullie 3 kinderen vastzitten. Dat kan toch niet? En iedereen is er helemaal klaar. Iedereen is bang voor jullie. Waarom? Eerst eens even contact maken met de beveiligers van de merken. Zij binnen ik de eigen en eren van de politie. Er worden noemers uitwisselen. En er binnen politiemeisken undercover om zo de groep jeugd die het veroorlast zwaagt in beeld te krijgen. Er spelen wel steeds geweldplegingen, openlijke geweldplegingen, mishandelingen en dat soort dingen onder de jeugd. Dus ja, daar ben we gewoon momenteel heel scherp op. Messen. Ja, messen. En is dat op mijn koor of is dat ik gewoon op... Ja, dat is vaak wel op mijn koor, ja. Maar ik kom compleet onschuldige leeftijdsgenoten die ik gewoon even naar Snits komen om even naar de kermis of even op familiebezoek of zo, die dan opeens gewoon samen uit het niks mishandelen werden. Terug een groep. En dat valt dan onder openlijke geweldpleging omdat het meerdere mensen binnen. Ja. En dus dat is... en daar ben ik een paar vrouwen houden en die zit nog steeds vast. Nog vorige week ben we een bij een aantal thuiswesten en hebben we ze van bed houden. Oké, maar en want hoe oud ben zij dan? Dat is toch echt wel jong? 15, Ja. 15, toch? 14, Ja, en hier van zingen? Ja. Zien? Ja. En heel zwaarlijk natuurlijk. Ja, goed, er komt natuurlijk net alleen nog strafrechtelijk een vervolging, maar ik qua hulpverlening. En dan een melding over een vrouw die de boel bij elkaar raast. Ik ken ik wel heel lief wezen. Nou, doe nou, alsjeblieft. Nou, Maria, doe best op de beurt. Nou, dat komt goed, Maria. Ja, blijf maar binnen dan. Ja? Als er wat is, dan kunt u ons ook bellen, hè? We zijn niet alleen maar tegen u, hè, maar we zijn ook voor u. Vorig jaar zijn we nog bij u geweest. Had u nog wel een paar kittens volgens mij, toch? Nou, je bent tenminste een stuk rustiger dan vorige keer toen we hier waren. Ja, nee, dit merk je gewoon. Dat ik gewoon, ja, toen voor GGZ-patiënt, jeugdzorg, gewoon te weinig plak is. Dus ja, wij binnen 24 horen Dijs. En dat rent flink op. Ja. Daar hebben we behoorlijk wat werk van. Nou ja, blijf het melden. Want... En we hadden toen ik terug aan de GGZ. En daar hebben we verste medewerkers die we hebben gewoon goed contact met haar. Blikken dus dat zij haar medicine net slikt. Dus nou, dan gaat de GGZ gaat naar haar en gaat mij haar in gesprek. En als ze haar medicine maar slikt, dan gaat het beter met haar. En dat had ze doen. En dan, prio 1, sirene zoen, melding van een mogelijke wenningbrand. Een brandwachtman uit Maat-Holland die hier te bootje varen is, jet een reekmelder en denkt dat er brand roept. Maria beziekt het contact te krijgen met de bewenners, die binnen thuis. De brandwacht komt en lang omlet wordt het glas inslaan om binnenkomen te kin. Maar controle toch blijken dat er geen brand is. Intussen komt er alweer een nieuwe melding. Dat jonkje had nou in je slime. Nee toch? En die houdt wie er ik bij. Het gaat om het gezin dat we de vlienkeer ik wienen, omdat de minderjarige dochter vastzit van poging tot zware mishandeling met een mes. Haar broeke belutsen is bij iepenlijke geweldpleging als het gaat om de groep jeugd die het veroorlast zwaarje. En nou gaat het om het nog jongere broeke. En vooral ik de reactie van Hoyt. Kager gaat op nee het beteren. Wij hebben ook met die andere mensen gesproken ook en die zeggen van ja, dan heeft iemand geslagen en die zeggen ook van dat jij zegt dat hij dat moet doen. Dit kan niet langer zo doorgaan. Echt niet. Hij zit ook met stenen tegen de ramen te gooien in de buurt. Hij is de volgende. En dan hebben jullie 3 kinderen vastzitten. Dat kan toch niet? En iedereen is er helemaal klaar. Iedereen is bang voor jullie. Waarom? Je moet echt gewoon zorgen dat er gewoon echt meer rust in de tent komt hier. Waarom? Ik wil niet dat jullie hier weggaan. Maar het moet beter. Het moet beter. Ja, maar er zit nou zo volle hulp op dat het nou wel... Zo ken ik net de kant op. Het is geen privéterrein, het moet gewoon uit. En dan komen we hier en dan zijn jullie er opeens niet meer. Dus nou ja, daar geloof ik natuurlijk niks van. Dus zorg gewoon dat het uitgaat. Bleef hem er nou bij tot hij dat doet? Of Nee. gooi ik weer olie op het vuur? Ja. Was ik hier van maatje? Overlast?
Had je een goed signalement binnengekregen van We kunnen krek even iets op het bureau en dan komt er een melding dat er iemand met een vuurwapen op de merken rint. 14 à 15 jaar, donker krullend haar in de vlakbij. Als wij aankomen is er al één steende houden. Maar die is het liekwijls net. In het snit binnen wel wat geweldsmisdrijven op elkaar met Westen organiseren. Dus ja, waar is het? Oh, we gaan daar even heen lopen. Ja, maar net is niet. We gaan de merken op en daar treffen we de persoon om waar het gaat. Je moet toch luisteren, jongen. Ik ben toch duidelijk. Doe je niet zo raar, joh. Het gaat om een wetterpistool. Wat ermee? Weet wie echt helemaal niks. Maar goed, het is de melding, hè. En dan mag dat de melding ook in. Ja. En als we zo'n melding krijgen, dan gaan we er in beginsel vanuit dat een echt vuurwapen is. Om een echt vuurwapen. Want ja, dat het een nep vuurwapen is, dat weten we op dat moment net. Heel oorsweken nou, hè? Dan een melding van een vrouw die bij haar man waai is en graag de baan mooi wil. Wij kunnen nu niet daar naartoe gaan en hem dwingen of tenminste die kinderen meenemen. Nee. Ja, daar moet altijd heel voorzichtig in werden. Ja, want dat is civiel, dat moet ze zelf regelen. En om dan in strafrecht te gaan zitten, ja, dat lost niks op. Voor de uiteindelijke scheiding of wat dan ook. Er binnen heel iets meer van dit soort meldings. Dat is altijd moeilijk. Zeker in deze tijd met al die wendingen alles zit gewoon op slot natuurlijk. Ja. Ja, verneem je hem dat er dan meer van dit soort acutere... Ja, meestal bedoel, ondanks... Wacht even. 40 man overlast in de zaak. En zo komen we de groep jongeren weer in. Ze willen de winkel net uit. Ga er even af. Ik denk soms wel eens van moet je naar bed. Ja, er is soms al let op die jongen en denk van ik lig op die leeftijd al naar bed, want ik moest van de gewoon eens kwallen. Ja, dat denk ik wel eens. En als je met me al lang opzag van we best, nu dat just ik net. Nee, we gaan even een echtscheiding oplossen. Succes. Tot straks. Ja, tot straks. Zie ik de kant van de man, van de vrouw, dat we krekwaai komen. Dat vind ik altijd wel heftig, want die ben altijd eigenlijk de dupe. He, die gaan net partij kiezen voor hij of mem. Of die willen ik dat het goed rent. Ja, dat vind ik soms wel eens lastig. Onderwijs komen we nog een memtje in die haar dochter van de merken ophelpt. Ze is lastig van, toch leeftijdsgenoten. De bedreigings en het pestgedrag binnen ik online, vertelt de mem. En het famke liet haar telefoon om kagelsje in. Dat bewaar ze in ieder geval goed. Voor, als je aangifte doet, moet je er even een screenshot van maken. Even meenemen naar het bureau. En dat besluit van deze hectische dag nog een slecht nieuwsgesprek. Marie en Kager moeten de ouders vertellen hoe haar zoon niet een ongeluk kregen had en in kritieke toestand naar het ziekenhuis gebracht is. Mogen we even binnenkomen? Ik moet hun die dingen vertellen. En ook al is het even net leuk. Soms pak je even de handbeet. Ik heb wel eens een helemaal onkrupt van een famke waarbij ik moest vertellen... ja, als het goed viel, dan viel het goed. En dan doe En dan doe ik dat. Of ik pak de handbeet, of ik doe de jam er even in. Of ik zeg maar, raas maar even, schreeuw maar even, toen maar gooit er maar uit. Slecht nieuwsgesprek vind ik altijd wel heel pittig, hè? Ja, daar kan ik wel even een wekker van lezen. Ja, er maar toch mensen die gewoon lekker een dag, gewoon een dingetje door, ja, maar toch behoorlijk slecht nice aan. Het moet heel duidelijk werden, het moet heel direct zijn van wat is er aan de hand. Je moet net eromheen draaien. Gewoon zo van, nou, dat is er aan de hand en zo is de bedoeling dat er nu gaat gebeuren. Wat ja. Meestal naar het ziekenhuis moeten of weet ik volle wat. Ja, ook even rustig, broer. Ja, ik blijf rustig bij jou. Maar ik kankerkop, jongen. Die is kankerflik.